Goeiedag, ik ben op bezoek bij Antoinette Vriesekoop. En Antoinette vroeg of ik samen met haar een gerecht wilde maken met daslook. Nou, dat vind ik natuurlijk altijd heel erg leuk. En ik vind het ook leuk om bij Antoinette te komen, want ze woont hier heel erg leuk. Ik heb hier een heerlijk plekje in het groen, een tiny house. En met een hele mooie tuin eromheen, waar vooral de kruiden wild mogen groeien. En daar heb ik onder andere daslook. Aan het kijken naar mijn daslook, moet je kijken. De eerste daslook komt op. Zie je? Daslook, daslook, daslook. En dat kun je eten, toch? En dat kun je dus eten. Hier kun je dus door je kunt hier dus een stamppot maken van daslook. Je kunt daslook lekker pesto van maken. Dus in plaats van basilicum gebruik je daslook met pijnboompitjes en parmezaanse kaas, olijfolie. Nou, daslook is echt voor mij op de boterham. Een boterhammetje daslook met heerlijk tomaten en avocado. Daslook is echt... Ik ben zo blij dat de daslook er is. We zitten in het vroege voorjaar. Er is nog niet zo heel veel om wild te plukken, maar het daslook, dat komt nu overal op. Met daslook, het enige waar je op moet letten als je hem plukt, dat hij naar knoflook ruikt. Want daar is hij namelijk familie van. Je moet hem even kneuzen en ruiken, want het blad lijkt namelijk op die van het lelietje van Dalen. En die is niet zo goed voor een mens, of helemaal niet. Dus daar mag je hem niet mee verwarren. Dus weet zeker dat je daslook voor je hebt. Nou, met daslook kan je heel veel doen. Je kunt het smaakt dus naar knoflook. Je kunt er een kruidenboter van maken. Je kunt hem in salades doen. Ja, je kunt ze rauw eten. Het ruikt dus wel naar knoflook. Dat is wel een nadeel. En wij gaan er vandaag een stamppot van maken. Nou, deze plant heeft de naam daslook gekregen omdat de legende zegt dat de dassen altijd onder het daslook hun holen maakten voor hun winterslaap. En als ze daaruit kwamen, dan gingen ze als eerste daslook eten. Omdat daslook, dat stimuleert de spijsvertering, dus dan komt hij weer op gang. Ze hebben natuurlijk een tijdje niet gegeten. En het werkt bloedzuiverend. Dat is ook voor de mens. Het haalt stoffen uit je lichaam die je niet inhoren als je er veel gebruik van maakt. Maar het helpt ook om je aderen schoon te maken. Dus bij aderverkalking wordt het wel aangeraden. Maar het helpt ook om bloedklonters te verminderen. Nou, dan als je een medicinaal wilt gebruiken, dan helpt het waarschijnlijk niet door af en toe een blaadje daslook te gebruiken. Er worden ook druppeltjes van gemaakt. En die druppeltjes kan je dan innemen. Ja, dat moet dan wel voor een langere tijd. En dat doe je dan ook 3 keer op een dag. Maar als je dat wil doen, raad ik je aan om even ergens een persoonlijk advies in te winnen. Nou, verder is de daslook ook heel goed voor je spijsvertering. Hij zorgt voor een betere doorbloeding in je spijsverteringsstelsel, waardoor voedingsstoffen beter worden opgenomen. Het werkt ook heel goed tegen darmgassen. Wormen wordt het voor gebruikt. Nou, eigenlijk te veel om op te noemen. Het is echt leuk om je er nog verder in te verdiepen. Op het moment dat hij gaat bloeien, dan moet je geen gebruik meer maken van het blad. Dan gaat alle energie naar de bloemen. Dan kan je die nog eten. En het blad sterft dan langzaam af. Op een gegeven moment zie je de hele plant niet meer. Onder de grond zit een langwerpige witte wortel. En die blijft zitten. En volgend jaar in het vroege voorjaar komt die vanzelf weer boven. Andrea, wat heb je daar? Ik heb gisteren wild geplukt. En ik heb onder andere kleefkruid en daslook geplukt. En dat moet je natuurlijk bewaren. En dan doe ik het altijd in een natte theedoek. Dit is het kleefkruid. Het ziet er nog hartstikke mooi uit. Want als je dat niet doet, dan gaat het heel snel... Kom even niet op het woordje, dus dan weet je wat ik bedoel. Hè? Ja. Maar dat doe je dus in een natte theedoek. En dan doe je het in plastic. En dan leg je het in de la van je koelkast. Hoe lang kun je het dan bewaren? Ja, wel een week. Wow. Dit is de kleefkruid. En dan heb ik hier daslook. Wauw. Dat kun je dan ook een week bewaren. Ja. Super.